Goeien, het is vrijdag, 12 september. Welkom bij de allereerste Beansport van dit seizoen. Aan tafel de trainer van Cambuur, Henk de Jong. Trainer op dit stuit nog zonder club. Het is allemaal weer Roos, Gert-Jan Verbeek. En journalist en FC-volger van de FC Grains, Henk Kok. En centraal, Joen, zit de derby van het Hege Noorden. Cambuur tjin de FC Grains. En Drosten krijgt de kans. En die schiet hem erin. 4-1. En ik praten we hier aan tafel over de spitsen van Sportclub Heerenveen. En alle weekend ben we op bezoek bij een amateurclub. En Joert is dat Trinitas uit Boyle. Concentreer, focus erop. Meteen fel en kort op die mannen zitten. Ja, dat is altijd mooi, hè? Die sfeer. Het begint gelijk te laatje. Ja, nou, die spanning die bij de amateurs er dan ook is eigenlijk precies zoals in profvoetbal. Dus er is geen onderscheid. Het is zelfs zo, ik heb nog een tijd lang bij Jubbega in de 35-plus competitie gespeeld. En dan zijn er ook nog altijd mannen bij die gespannen winnen. Ja, hè? Ja. Zei je dat? Je hebt er toch een beetje bij. Hey jongens, we moeten eigenlijk beginnen met de actualiteit van Joert de Dooi. Want de Telegraaf meldt dat Marco van Basten ophoort bij AZ. Hij stapt op. Vernuivert je hem dat eigenlijk? Nou, ik moet op de eerste plaats zeggen dat ik heel vervelend vind dat er op dit moment geïnsinueerd wordt. Hè? Want Van Basten heeft ook gereageerd dat het allemaal heel verbagen is. Maar er is wat onhoorn. Ja, natuurlijk is er wat aan de hand. Maar om dan gewoon maar klakloos berichten de wereld in te gooien, dat is de hedendaagse tijd. Hè? Want ze zijn anders bang dat ze te laat zijn. Hè? Arne Vermeulen heel wijs. Nou, ik vind dat niet kies. Hij heeft gezegd dat hij maandag met een verklaring komt. Dat hij en AZ met de maandag met een verklaring komen. En dan gooi je voor het weekend dit erop. Nou, je merkt hoe het leeft, het land. En mocht het al heel ernstig zijn, of mag het zo ernstig zijn dat hij ermee stopt, is het al heel erg sneu. En ik vind dat je zo niet met elkaar omgaat. Maar wat bedoel je nou precies met spanningen? Kijk, het zou kunnen gaan alleen om hartkloppingen. Dat is dus een medisch probleem. Wat we nou doen is ook ermee op de vrije loop gaan. Wij weten het niet. Laten we dan wachten tot maandag. Dan weten we wat aan de hand is. Wat ik opmerkelijk vind, hè, dat ik heb dat gelezen in de media, dat Van Basten heel veel ruimte geeft aan zijn assistenten. In dit geval dus ook een Alex Pastoor. Met andere woorden, kennelijk pakt af en toe de assistent, Alex Pastoor, met toestemming van Van Basten, de hoofdrol. Terwijl hij een bijrol zou moeten spelen, Alex Pastoor. Waarom doet Van Basten dat? Doet hij dat misschien uit een bepaalde onzekerheid? Of hoe zit dat? Wij zitten heel vastgebakken in patronen. Kijk, Van Basten heeft natuurlijk de wereld overgereisd, ook als voetballer zijn. Die heeft daarin veel meer in zijn achterzak zitten als wij. Hè. Jij komt bij Groningen kijken en af en toe kom je nog eens bij een andere club. En dan is het allemaal heel gestandaardiseerd hier. Hè. De cheftrainer of de hoofdtrainer en zijn assistenten. In heel veel landen is inderdaad de hoofdtrainer die geeft leiding aan een team. Ja, ik ben dan zelf, heb ik stage gelopen bij AC Milan in de tijd dat ik coach betaald voetbal deed. En die zag je maar een half uurtje op het veld, deed de tactische training. En voor de rest liet hij over aan zijn assistenten. Ja, de spitsentrainer, ja, de conditietrainer, ja, de fysieke trainer. Daar bemoeit hij zich helemaal niet mee. Hij kan het wel, ik wil even terug naar de noordelijke clubs. Want wat mij echt opvalt, want genoeg over AZ, dat is zeker een beetje het noorden. Maar wat mij opvalt is Grains op het tweede plak, Zwolle zit erbij, Cambuur, Heerenveen op het vierde plak. Is het eigenlijk verwonderlijk, Henk, dat die noordelijke clubs het op dit stuit zo goed doen? Het is denk ik wel verwonderlijk, maar het is denk ik de noordelijke nuchterheid in beleid, in denken en in voetbal. Wij, tenminste bij ons dan, wij missen 5 basisspelers. Ook in de rest van het land dan wordt er heel vreemd op reageerd en iedereen is in paniek. En wij gingen gewoon weer door tot de orde van de dag en wij stellen orde op en dan gaan we met trainen. En we trainen op een manier dat het duidelijk wordt voor de jongens. En dan gaat het weer verder. Hè? Ja, maar dat hing je maar in ding. En ik denk dat het een stukje noordelijke nuchterheid is, noordelijk beleid. Maar dan moest ik een heel soort nieuwe spelers in pas. Ja, maar dat wordt door je wedstrijd. Dat is gewoon schouder ophalen en dan is gewoon leven meemaken. En Gert had er nooit zeurt hoe wat er net is. Je moet altijd zien waar je wil gaan. Maar er is een jongen die er nou net meer bij is. Dat is Martijn van der Laan. Want ja, hij speelt nou bij de chinstander eigenlijk van dit weekend. Hij speelt nou bij de FC Grains. Kan je het moment nog herinneren dat Groningen voor het eerst contact met jou opnam om weer terug te komen? Het voelde wel heel apart. Ik was natuurlijk blij dat er interesse was van een grotere club. En dat het dan ook nog Groningen was natuurlijk helemaal mooi.
Voelde dat alsof misschien wel de cirkel weer helemaal rond was? Ik heb altijd gezegd, ik wil hier ooit een keer slagen. En ja, deze kans kon ik niet laten liggen. Martijn van der Laan is nog maar 9 als hij een uitnodiging krijgt om bij de FC Grains te voetballen. Ons zijn 20ste voetballt hij bij de club in het Green-Wiet. Hij helpt ook het eerste, maar breekt net definitief terug. Via Veendam komt Van der Laan uiteindelijk bij Cambuur te lonen. En in Ljouwert beleeft hij het absolute hoogtepunt van zijn carrière. De kleedkamer. Nog een bende van de training van vanochtend. En waar zit jij dan? Ik zit hier. En wie zit er naast je? Peter van der Vlag en Hans Hatenboer. Snoin treft Martijn van der Laan zijn oude ploegmaten. Verleden seizoen woon Cambuur met 4-1 van de FC Grains. Maar Cambuur is bot verloren. De ploeg had een wieren metamorfose ondergaan. Er zijn zoveel jongens weggegaan en van veel mensen gehoord van dat weten we niet. We weten niet hoe het volgend seizoen moet gaan, want er gaan zoveel jongens weg. Maar 4 wedstrijden, 8 punten, natuurlijk een fantastisch begin voor Cambuur. En ik hoop dat ze dat lang vol gaan houden. Was jij ook nieuwsgierig hoe Henk de Jong het zou oplossen? Want jij ging weg, Leeuwin ging weg, het hele centrale duo achterin ging weg. Was jij nieuwsgierig hoe Henk de Jong dat zou oplossen? Ja, maar ja, Henk vindt hij daar altijd wel een gepaste oplossing voor. En dat zie je nou met Lucas. En ja, ik heb alle wedstrijden gezien van Cambuur en volgens mij doet hij dat gewoon heel aardig. Jij ziet alle wedstrijden nog van Cambuur? Thuiswedstrijden die zijn vaak op zaterdag, dus dan probeer ik er wel zoveel mogelijk te zijn. Ja. Dan pak je de auto en dan rij je even van Groningen naar Leeuwarden? Ja, absoluut. Dat is het hok waar de voetbalschoenen allemaal staan. Niet van alle spelers, maar ja, voordat je gaat trainen kun je je schoenen hier weghalen en na de training zet je ze hier weer neer. En dan worden ze voor je gepoetst? Dan worden ze voor je gepoetst en staan ze voor de volgende training staan ze weer voor je klaar. Wat is een mooiere stad, Groningen of Leeuwarden? Dat is een gevaarlijke vraag, hè? Nee, ik denk absoluut Groningen. Ik ben hier altijd blijven wonen en ja, het is gewoon mijn stad. En, Martini-toren, Oldhoven. Ik kies toch voor de Martini-toren. Henk, ja, Martijn van der Laan wie toch een beetje de rots in de branding vorig seizoen. Hè? En dan gaat er een heel soort jongens voort, hij gaat ook voort. Wat gaat er dan bij die alweer in de holle om van hoe moet ik dat aan zijn oplossen? Neem eens eens mooi maar dingen dachten. Eerst hadden we proberen dat we wonen hem horen. Hè? En dan gaat zijn jongen in gesprek en dan kan hij dubbel of drie dubbel verdienen. Kleer, dat ben natuurlijk ding dat speler ben je een speler. Hè? Wie en ik zei, ik ken de bloest. Maar dan had een speler, zeker zijn jonkjes hij, die is heel gevoelig. Ja, je moet er meestal wel kunnen. Dus we zeiden op een gegeven moment, oké, dan hij mij voort. En dan? Maar dan komt het op die. Dan best aan het ziekje. Dan best aan het ziekje en dan kunnen we een hele prodieel doen, maar dat hebben we dus net. He, of in alles in één keer doen. We hebben ooit 10 spelers voor krijgen. Nou, daar hebben we dan één van Helly. Dat hebben we net die en dan hebben we jongen wat we zelf kennen. Hè. En dan komt het bij Bijker. En zo'n niks heeft kennen, want je hebt nou die Litouwer, Vitas, fysiek sterk, grutte kerel. Die zou ik dus in het centrumdeel zetten. Maar doos is de volle Lietsere Lucas Bijker de deel. Ja, maar dat doe ik in overleg met mijn assistent. Wij praten maar waarom altijd over voetbal. Omdat Lucas een voetballende jongen is die zich verdedigend wordt. Die zo een keer slacht worden kennen in een duel door de lucht. Maar dat hindert niks, omdat wij altijd druk zetten binnen het lange bal. Dus ik kan gewoon zeggen, oké, als die lange bal komt, Etienne gisteren ervoor. Gisteren wat naar Bijker aan, want ze ziek je Bijker op, die Kramer, ik van die zieke Bijker op. Dan gisteren vast wat naar een tak, is toe duel aan staf, toe erachter Bijker. Maar bovendien vindt een lange spits het heel vervelend dat er zo'n lietsmandje achter hem zit, die poort om hem heen doet en eigenlijk misschien op het laatste moment weer voortstapt. En als wij druk zetten, dat betekent dat die spits 4 van de goal is. Nou, als die vent nog vol langer is en die kopt een bal terug. En Van der Laan doet 4 stappen achteruit op het moment dat hij koppen wordt. Dan pakte ik de bal gewoon. Dat is ook kiest eigenlijk van Bijker omdat hij meer voetballend vermogen brengen kan. Ja, dus verdedigend kunnen wij dat oplossen, vinden we. Ja. En ik weet wel dat bij een topclub dat hij gewoon linksback. Dat snap ik wel, omdat ze daar naar de lengte showen. Ja. Maar dat showen wij net naar. Wij showen gewoon wat hij voetbal kennen. Omdat wij denk de eerste club in Nederland binnen, of een van de weinigen, waar wij de bal in de centrale as houden willen. En net naar de backs. Oerlijk in Nederland zoals de backs spelverdelen worden. Nou ja, dat willen wij net. Wij willen die bal. Die backs maar letterlijk komen in de overlap. Maar net de eerste bal naar de back. En dat is overal. Ik denk dat dat de doodsteek is voor het voetbal. Waar is sterker? Grains of Cambuur? Oh, kijk, toen straks had je ook een vraag. Het is hartstikke mooi dat in Noorden goed gestart zijn. Maar ik vind dat je altijd pas na 10 wedstrijden
de maat kan stellen. Want je kan een beetje een gunstige start van de competitie hebben. Tegen wat ploegen die wat liggen of die op papier minder sterk zijn. Na 10 wedstrijden heb je in alle categorieën wat ploegen gehad. Je hebt een keer tegen de topploeg gespeeld. Tegen ploegen die normaal gesproken in de middenmoot. En je concurrenten heb je er een paar van gehad. Na 10 wedstrijden dan heb je ongeveer een teken tekent zich in beeld af. Maar toch eventjes, waar is het sterker, Visto? Op dit moment? Ik denk dat het bij Groningen wat stabieler is in het gaan en komen van spelers op dit moment. En ik vind wel dat Groningen toch wel wat kwaliteit is kwijtgeraakt. Maar ik zei al, ik denk dat die dat al langer met het beltje hebben gehakt als Cambuur. Cambuur heeft verleden jaar natuurlijk hartstikke knap geweerd in het eerste seizoen. In de Eredivisie. En hebben ze weer behoorlijk moeten verjongen of veranderen, andere spelers. En ik denk dat Groningen op dit moment nog even wat verder is. Maar in voetbal is het mooie dat het enthousiasme waar die jongens mee spelen bij Cambuur, dat kan een extra wapen zijn. Ja, en bij Groningen is daarom het verwachtingspatroon ook veel hoger als bij Cambuur. Ja. Dus daarom kan het een hele leuke, interessante wedstrijd worden. Ja. Henk, we gaan naar Trinitas in Boyle. Maar eventjes, heeft u vroeger echt voetballen? Want we kennen daar zelfs een verslagjouwer van langs de lijn. Heeft u ook een actieve voetbalcarrière, hoor? Nee. Ik zal er één zin over zeggen. Ik mocht niet voetballen. Ik heb vroeger beenmergontsteking gehad. En dankzij de penicilline heb ik nog een goed been. En vroeger luisterde je ook nog wel eens naar je ouders. Ik ben pas gaan voetballen op mijn 17e. Dat was veel te laat. Ja. Maar er werd net gesproken... Heel kwaad, ja? Wat, pardon? Ja, nog even heel kort. Want ik wil eigenlijk naar Trinitas. Ja, ik wou nog iets zeggen. En kijk, de meeste wedstrijden, de kwaliteit is vrijwel overal gelijk. De momenten beslissen vaak een wedstrijd. Als ik even denk aan de resultaten van Cambuur. Ik wil niets afdingen op de resultaten van Cambuur. Ik heb genoten van de wedstrijd van Cambuur tegen Den Haag. Maar neem de wedstrijd tegen Vitesse. 92e minuut is belangrijk, want die telt gewoon mee. De gelijkmaker. Neem de wedstrijd tegen Heracles. Hemmen, ook in de 92e minuut 3 punten gepakt. Omdat die doelman, die Telgenkamp, die blijft gewoon op de doellijn staan. Stap je 2-3 meter naar voren en kan hij rechtstandig omhoog naar die bal toe. En nu moet hij springen onder een hoek van 45 graden naar die bal toe. Knap ingekopt van Hemmen, doet er niks aan af. Ja, maar het is een beetje momentumvoetbal vaak. En die zijn vaak beslissend, niet de kwaliteit. Oké, nou gaan we nou, want de komende weekend gaan wij op visite naar verschillende amateurclubs in Friesland. En de ploeg die het spits opbiedt mooi, dat is Trinitas uit Boyle. Zo. Ja? Ja. Komt er wat vanmiddag? Ja, zeker. Een mooie wedstrijd tussen Trinitas en Bijlen 1. Ja. En gaat er wat verkopen? Wat entree geldt hier? Ja, voor mij €2,50 entree. Nee. Staat er dan? Nee. Ja, er staat €3 op. Er staat €3, dat is €3 entree. Ja. Jeroen helpt die jongen. Is er alleen nog maar één vel? We doen de AK. Concentreer, focus erop. Meteen fel en kort op die mannen zitten. Nu helemaal op de linkerkant. Nu moet de voorzet komen. Een platje moet erbij zijn. Nu de voorzet en bijna. Hij zit erin. Ja hoor, via de keeper gaat de bal achter de doellijn. En het is 1-0 voor Trinitas in de thuiswedstrijd tegen Bijlen. Een mooie voorsprong in ieder geval voor de ploeg van de trainer. Hoe heet hij ook alweer? Jan Tjitse Heida. En eens even kijken wat ze nu gaan doen. Ja hoor, het is echt waar.
Trinitas leidt in ieder geval de dans hier tegen een titelkandidaat. Want zo zei hij daar in ieder geval de wedstrijd. Oh, bliksem, die bal moet goed. Jammer. Pas op. Nee. Wil je graag dat ik met de camera bij jouw club deel komen? Mail dan naar bient@omroepfriesland.nl. We gaan eventjes. Heerenveen is uit de transferwindow komen. En heel soort nieuwe spelers bij de bijkamer. Er zijn heel soort spelers bij voortgaan. Even de spitspositie. Soort is de praat ook over de opvolging van Alfred Finn Bogason. Thomas Dalgaard. Wat vies nou eigenlijk van die topscorer van deze competitie, Thomas Dalgaard? Daar hebben we nog helemaal niks van gezien. Dus die heeft 1 keer in invalbeurt 20 minuten meegedaan. En toen dacht ik eerst dat Petter Hansson is teruggekomen. Ja, Petter Hansson, ja. Hij is weer waarom. Ja, het is een jongen die schijnt opgesteld werd alleen voor zijn doelpunten. Niet zoveel trainen of niet zoveel hoefde te trainen. Niet de conditie was. En die heeft meteen volop meegedaan. Is geblesseerd geraakt. Ja, en nu heeft hij... ik heb 1 keer 20 minuten zien spelen. En 1 keer heb ik hem een half uur zien warm lopen. Maar het is toch net echt des Heerenveens om een speler van 20 jaar te helpen? Nou, dat is niet helemaal waar. We hebben in het verleden ook wel eens Kamataru, Popov, dus er zijn wel eens Sibon. Er zijn allemaal 30ers geweest die we gehaald hebben. Dat kan en vaak ook uit nood. Maar dit is net een speler met de intentie om die met 2 hier weer met Veens te verkepen. Nee, maar dat hebben ze ook duidelijk kenbaar gemaakt, Heerenveen. Heerenveen heeft natuurlijk ook niet meer de ongekende mogelijkheden. En Heerenveen heeft eigenlijk nog nooit echt een dure spits gekocht. Ze hebben ze vaak duur verkocht. En deze jongen proberen ze gewoon achter de hand te hebben om te kijken hoe het met Oet gaat. En Oet is wel een jonge jongen en hij heeft er nou 3 in liggen. Verleden jaar bij Heracles scoorde hij ook 3 keer. Dat heeft hij 10 wedstrijden ook niet gescoord. Dus ik hoop nu dat hij dat mooi doorzet. Dus dat moeten we maar even afwachten. Maar ja, ik vind het wel heel verstandig dat ze een oudere speler achter de hand hebben. Ja, laten we even hier wat met Finn Bogason natuurlijk. Dat is ook de pech van zo'n jonge jongen als Oet. Die wordt vergeleken met Finn Bogason. Met alle voorgaande spitsen. Nee, dat is geen pech. Want dan moet je naar Heerenveen toe gaan. Maar Heerenveen heeft alle goede spitsen gehad. Hè. Je bent de opvolger van Klaas-Jan Huntelaar. Nee, ik bedoel met wat Dalgaard er zelf met Finn Bogason wordt vergeleken. En het grote publiek vergelijkt Oet met Finn Bogason. Dat is niet terecht. Natuurlijk wel. Waarom? Nou, omdat jij die positie claimt en jij wilt je waarmaken. Finn Bogason is er ook begonnen als een onbekende spits. En die had ook illustere voorgangers. Nou, en die moet hij ook doen vergeten. En dat heeft hij gedaan. En nu staat Oet de eer om dat te doen vergeten. Want zodra hij er 20 maakt, zijn ze Finn Bogason weer vergeten hoor. Dat wel, ja. Zullen we even zien wat Dalgaard er zelf uit? It has been nice to get to know a lot of new people, a new environment. There are nice people here. But I'm not so happy about the football yet. Do you know what's the reason you didn't play a lot in the first 11? Yeah, I think I have to get more used to the style of playing. My fitness level has to be better, and also I have a little injury in the beginning, so now I hope it's getting better. One of the people who works at the club, Foppen Haan, you know him, old coach of Heerenveen, he said he's not fit yet. Was it true? Yeah, maybe I needed 15% extra to get fully fit, but I think I'm getting there now, so just want to play now. Ja, en hij is wel ambitieus, want ik heb begrepen, hij wil 20 doelpunten maken dit seizoen nog. Dan moet hij wel de kans hebben om te spelen. Ja, want we hebben nooit gekeken Oet. En hij heeft al een pleidooi over. Nou ja, dat eigenlijk net voor Oet, maar hij heeft nou 3 keer scoort. Is Oet een betere spits als Dalgaard? Of is het nog moeilijk te zeggen? Ik heb van Dalgaard nog veel te weinig gezien om daar wat over te zeggen. Dus dan zal ik eerst Dalgaard wat meer aan het werk moeten zien. Wat vies van Oet? Wat vies van Oet? Nou, ik heb Oet natuurlijk verleden ook een aantal malen zien spelen. En toen heeft hij toch het ook heel moeilijk gehad bij Heracles. Maar Heracles was sowieso ook een moeizaam seizoen verleden jaar. Om kansen te creëren, doelpunten te maken. Nou, daar hadden ze hem voor gehaald. Hij heeft op een gegeven moment is hij weer op de bank terecht gekomen. Wist al vroeg dat hij terugging naar Heerenveen. Dat heeft ook niet meegeholpen in zijn motivatie. Dat zegt ook wel wat over de instelling van de speler. En op dit moment kun je alleen maar zeggen dat hij het tot nu toe heel aardig heeft gedaan. Hè. Zeker is hij goed genoeg voor Heerenveen? Nou, dat zal moeten blijken. Ik heb wel mijn twijfels, maar hij krijgt het voordeel van de twijfel. En op het moment dat hij zo speelt als de laatste wedstrijd, dan is hij van grote waarde voor Heerenveen. En wat vies je over Oet eigenlijk? Ik wil wat belangstelling voor Oet hoor. Omdat het een type is, zou ik hem toen zeggen, jou het nooit in echte Duitse, jou het nooit op, na de goal voetballend.
Alleen ja, dat moet ik in het speeltje passen. En zat het nou de ouder aan een week die had, ja, of 12 weken in. Dat kan ik een stimulans zijn voor die jongen. Hè. Ik vind hem wel wat hij, hè. Maar dan vind je het ook beetje beter. Wij hebben 3 goede spitsen. Hè. Ja. Dus we in principe. Maar dat is geen antwoord op de vraag, hè Henk? Ik vind ook Betje een betere spits, ja. Ah, volle complete, ja. Slimmer. Je hebt 3 centrumspitsen. De centrumspitsen van jou spelen ook op de flanken. Er gaat zeker wel verandering in komen. Gebeurt dat tegen Groningen nog niet? Betje had je toen op de flank staan. Dat is een centrumspits. Die voelt zich niet thuis op de flank. Ja? Nou, ik ga nu nog niet zoveel wisselen, want er is geen reden toe, Henk. Ja, we staan bijna bovenaan. Dus. Groningen speelt met dezelfde opstelling af van de laatste 5 wedstrijden. Kan weer ook of niet? Daar ben ik blij om. Ja, kan weer ook? Nou, nee, ik lieg nooit, dus dat moet ik even bekijken. Dus dat moet ik even bekijken. Ja. Maar een prijsvraag trouwens. En te winnen is, je hebt misschien als jongen, de Cambuur Retrobal. Eerst het antwoord op deze vraag. Het spelerspaspoort van deze week. En de grote vraag is, hokker 2 spelers bin dat? Is het A, Pelé van Anholt en Martijn Barto? Denk je, oh nee, het is B, het is Joey van den Berg en Bob Skepers? Of denk je, nee, het is C, Marten de Roon en Albert Roesnak? Mail je antwoord naar bien@omroepfriesland.nl. Winnen, winnen, winnen. Altijd maar weer winnen. Nou, net altijd regen, denk ik. Henk, was toch de bal signeren? Jawel, maar Gerrit ik even aan, dat is leuk. Gaat Jan lekker signeren? Ja, nou, ik ben net wat... Henk even natuurlijk, hè? Ja, natuurlijk. Dat is alleen bestemd voor de trainers. Wat denk je, Henk? Hoe zit Grains ervoor eigenlijk? Nou, ik reken op een hele leuke wedstrijd. En Groningen heeft, nou, dat hebben we al gezien natuurlijk, die eerste wedstrijd vorig jaar met 4-1 verloren. Maar het ging net over stabiliteit. Hè? Gert-Jan die zegt, Groningen is misschien wat stabieler. Nou, dat moet je allemaal maar afwachten. Want Groningen heeft nog niet zo goed gepresteerd in de uitwedstrijden, vind ik persoonlijk. De wedstrijd tegen Go Ahead met 2-0 achter. Winnen ze uiteindelijk met 3-2 door een fout van die keeper en van der Linden in dat zwembad. Die bal naar elkaar toespelen, chaos in de verdediging. En er wordt nog een keer gescoord door Antonia. En van Den Haag hebben ze met 3-0 verloren. Dus van de 2 uitwedstrijden hebben ze niet buitengewoon goed gespeeld. Grains liep het een beetje boppen hun stoorn. Dat heb ik weer niet gezegd. Nee. Ik zeg ook niet dat Cambuur boven zijn stand leeft met die doelpunten in de slotfase. Helemaal niet. Dat zeg ik helemaal niet. Het is hartstikke leuk gewoon. Was toen Seist. En hier kijk maar wat Gert zei, het zien wedstrijd. Maar aan het eind van de rit zit precies alles hoe het steermaat. En laten we er ook op dit tijd vooral van genieten. Juist, dit is een over niet. En deze punten hebben we. Maar gewoon in alle redelijkheid, wij zien je net steenbloer. En misschien kunnen we dit weekend nog een paar plakjes omhoog. Maar op een gegeven moment, als bovenaan zit, gaat Cambuur ik wel wat naar beneden. Dus aan het eind van de rit zit alles precies het maat. En als wij dan goed stenen en we handhaven is goed, dan doen we het hartstikke goed. En Grains had wat hoger verwachtingspatroon. Ja. Kijk, Groningen moet winnen. Cambuur hoeft niet te winnen. Dat zal niet de jongens zeggen. Dat is een kan in Leeuwarden niet hoor. In Leeuwarden bestaat niet hoeven te winnen bestaat. Gert-Jan, die Lensclub in Nuremberg vanzelfs, speelt het er al wat trouwens voor die? Ja, nou ja, het gedoe bij Heracles, daar ben ik ook wel voorbij gekomen, maar daar heb ik nee tegen gezegd. Maar voor de rest is het behoorlijk rustig. AZ misschien? Nou, die terugkeer zie ik niet zo zitten. Nee. En ik denk AZ ook niet. En het is gewoon op dit moment ook heel vervelend om werk te zoeken, om werkzoekende te zijn. Want dan ben je altijd afhankelijk van een collega die ergens ontslagen wordt. En dat gun je geen collega toe. En dus ook het liefst ga ik naar het buitenland toe, want dan heb je wat minder verbondenheid met je collega's. Want daar zal dan ook een trainer moeten zijn die... Maar iets concreets, echt concreet spelen het dus nog net? Nee, het is heel rustig. Het is overal dan maar net begonnen. Hè? Ja, dus ik zei, we weten al even zelfs wat Henk Takkum snijden is bij welke wedstrijd. Hij heeft nog een bepaalde wedstrijd, weet je hem binnen? Waar is het dit weekend? Voor Fox bij Go Ahead Eagles tegen Twente in Enschede. En Henk, we hebben het ook? Cambuur Groningen. Cambuur Groningen. Ja. Zo'n ik ook Gert-Jan in zitten, maar dat er net room komt. Maar 2 uitkerings van vorig jaar. Nou, tegen net toch? Ja, die redt zich wel even. Die redt hem wel even. Okay. Heer Tiege dank. Henk heeft hem signeerd, hè? Gert-Hek. Ja, Gert-Hek. En Henk, ook nog even signeren. Ja. Ons A4, Manje. Dan ben je weer met een nieuwe wind. Ik zou zeggen, een goed weekend en ont Manje. Dag. Cambuur Groningen, ik voorspel 2-2.